But me go prepare ik beter is relax tot te die. Dat zou Vamos wel, maar ook lekker. Met die heb je met die. Lekker. Apare, maar Shimla dan passen mas. Oh, lazer yoga mo. Goed goed tu chami darlips. Is Never too much. You got what I was. Top Oh, my son, Ade, come with them. Lost there. Shooting survey. Sadak Shini. That's. I'm the highest of my class. I'm not good as I'm near last to parry, okay. I mean, motherfucking. How am I? Dann wir gehen wo. Und getreut, gemacht. Nu ja, zurück mal. Bitte. Geil, wir dann. Da und haben den Bauch geschoren. Aku sei que me dá lips no ai dos. Au, is meu close. E vem meu close. Eu te deixar laser tu tin David. Laser meu close. Vera. E ganha me de laser ma. Calma, ver. Olha lá ver. Outro. Olha vai meu cali. Au, vai eu que vil laser charge lips. Vera. Oh God. Eu dei mogalite. Mogalite. Oh, Lazaro, he must almost go on my mind. Yo, no, it's hanging on me. I tell you, I was kind of. Oh, I'm not talking Lazaro. Well, ow! Ga je aan het klas. Wait a minute. Die maar. Moet je. Chamo. Wat doe je niet? Maar dat is iets dat is eigenlijk. Chamo. Oh, dan al gaat. Oh. Laat het weer uit. Ga je. Oh, laser sweets out. Shut up, what must Okay, but I'm not chummy zagleba. So I agree. I never loved book. Dump alone. Yeah. Hi, I'm weakness. Wait, Lost you, Kali. Au, gelijk aan de zoiets. Wat? Lazer maché, schwebla. Ja, mooi, bom Kali, dat is werk. Dan, je hoort boas, het is een bolivar nu. Ik heb het gezegd, jongen, maar je doet het zo, die niet aan wat heb je straks zoiets? Dan ga je het zeggen liefst. Laat, inshallah. Het is niet eens. Maar één, daar wordt. Dat daar gewoon niet zo op de podcast. Ik ga het doen, die kijkt hem heel moeilijk en goed.